zie ik aan op de deur, de levensboom. Kun ik dat even vernoemd? God, ik ben even de naam vergeten. Er is een naam voor, hè? Yggdrasil, toch? Ja, Yggdrasil. The Tree of Life. Lekker wilde tuin. Kijk, het is ook mooi, hè? Hij houdt van ons allemaal. Ja. Een oldschool bel. Zo leuk zien als er een is, Toesbaas. Een goedemiddag. Goedemiddag. Kijk nou toch. Ik hoor... Ja, niet schrikken. Weet je wie we zijn? Ja, ik heb jullie volgens mij wel eens gezien op televisie. Oké. Een keer ooit ergens. We gaan geen Limburgs praten volgens mij. Nee, ik ben geen Limburger. Een meisje, hè? Ja. Hoorde ik van de buurvrouw. Ja. We hebben een schattig buurmeisje erbij gekregen. Ja. Kijk nou Freya. toch. Ja, Freya had ik ook al gehoord. Ja. En Freya vind ik nou een naam die perfect past bij de uitstraling van jullie huis en jullie campers. En de chaos die we hier hebben. Noem je het zelf een chaos? Ja. Hoe zeg je dat? Een Jan Steen huishouden. Ja. Ongepolijst. Ja. Laat het maar gebeuren in de tuin. En we zorgen dat we nog wel kunnen lopen. En... Ja. Als de natuurbaas een kans krijgt. Maar ik moet ook zeggen, met de kleine hebben we niet altijd evenveel tijd. Is ze altijd zo braaf als nu? Of is ze onder de indruk van ons? Nou, ze is ook wel onder de indruk hoor, maar ze is ook wel heel braaf. Ja. Heeft ze al geslapen of moet ze nog? En ze moet straks weer over een middagslaapje, uurtje, denk ik. oké. Over een uurtje weer slapen, hè? Hey, Wat is dat nou allemaal, hè? Is dit een uiting van Jezus houdt van ons allemaal? Welke Heeft ooit kleur? Johannes van nog wat, ik weet niet meer, maar we hebben hem een keer op Het is een Jezus rommelmarkt helemaal niet. gevonden. Ah, oké. Was hij toen ook al zo gekleurd? Ja, toen was hij ook al zo Ah. gekleurd, dus daarom moest hij mee. En hoe heet de mama van Freya? Marga. Marga. Ja. Marga, die camper is wel heel erg leuk, hè? Die met die levensboom. Ja, kopen. Hij staat te kopen. Jullie hebben er 3 of zo? Want ik zag daarachter nog één staan. Wat moet je met 3 campers? Nou, op dit moment niks. Nee, de eentje gaat al weg. Die is al iemand beloofd. De tweede staat te koop en de derde, daar gaan we mee op reis. Oké, en de derde, welke is dat? Dat is die grote, ja, beige witte. Die hier naast de levensboom staat. Ja, Ja. ja. Die is wat gezinsvriendelijker. Die is mijn man aan het inbouwen. Hoe groot is het gezin nu? En met z'n drieën. En de honden. We hebben nog een hond. Er komen al verhalen uit. En ze is nu 9 maanden? 8. 8. 8. Kijk nou toch eens, die blauwe ogen. Kijk, het waar zal je heen? Ja, dat zegt iedereen. Mama heeft ook blauwe ogen, maar weer een iets andere blauw. Ja. Heeft ze deze kleur van papa? Nee, papa Nee. die is hazel. Papa heeft een hazel. Hazel. Nou ja. Hey, en wat zegt de levensboom op de deur over jullie way of life? Ja, alles is met elkaar verbonden, hè? Toevallig valt het ook weer binnen de Noorse mythologie. Yggdrasil. Ik zeg het net. Ja. Ik zeg het net want hè, de levensboom, Yggdrasil. Ja. Ik moest even denken over de naam, maar vertel jij Freya wat... past er ook bij en Odin, dat is onze hond. Dat is dan eigenlijk de levenspartner, maar toevallig schelen die een dag met elkaar qua geboortedatum. Dus vandaar dacht ik, geven die diezelfde beetje gelijknamige namen. Hè? Wat zou ze er zelf van vinden dat ze naar een godin is vernoemd? Vast wel goed. Maar maak je verhaal even af, die levensfilosofie van jullie, ook een Noorse mythologie en zo. Oh. Wat trekt jullie daarin? Nou, we zijn niet alleen Noorse mythologie, maar mijn man die houdt van de metal. Dus daar komt dan wel weer meer Noorse op vandaan. Maar we zijn nogal eclectiserend huishouden, want we hebben ook het boze oog.
Het alziende oog. Het hè? alziende Ja. oog inderdaad. En we hebben Boeddha en Jezus en we hebben iedereen hier in huis wonen. Jullie plukken overal iets goeds weg, eigenlijk. Ja. Meer de symboliek achter het geloof. En wat is voor jou symboliek achter een geloof? Oh. Er zit meestal een soort moraal achter de verhalen. Manieren om te gaan met uitdagingen in het leven. Rituelen die je zou kunnen inzetten om op slechte dagen of juist op goede dagen mee om te gaan. Wat kleur kunt geven aan de dag. Wat betekenis, ook een zingeving. Mensen die in Christus geloven krijgen zingeving uit Jezus, maar wij eigenlijk uit alle kleine religies los van elkaar die we dan verbinden. Het klinkt heel ingewikkeld volgens Nee, mij. het klinkt eigenlijk best wel slim. Je haalt overal iets uit waar je wat aan hebt. In plaats van dat je jezelf alleen maar conformeert aan het katholicisme of het boeddhisme. Ja, we beperken ons niet. Ik denk ook uiteindelijk dat alle goden met elkaar verbonden zijn of zelfs één zijn. Ja. Ja, misschien is er maar één Ja. waar zich heel veel Die zich in tot uiting heeft verzamelt. gebracht in verschillende culturen. Op verschillende manieren. Denk je dat daar ook het opperwezen of de opperentiteit, dat misschien ook wel een vrouw zou kunnen zijn? Jeetje, ik denk niet dat hij überhaupt een geslacht heeft of zo. Nee, maar dat wordt zo vaak in de mannen dingen, weet je wel. Jezus was een man. Ja, Volgens mij wordt God ja. ook wel zo, min of meer mannelijk geprofileerd altijd. Ja, maar je hebt ook wel vrouwelijke. Freya. Ja, precies. Alleen die worden wat minder naar voren gehaald, denk ik. Maar ze zijn er wel. Het is natuurlijk ook wel als je kijkt naar het katholieke geloof, dat is een enorme mannenclub, hè? Ja, dat klopt. Ja. Ja. Ik heb toevallig dan een protestantse pastoor, 2 ken ik er. Eentje die werkt aan de universiteit in Maastricht. Hetzelfde haar als ik, een vrouwelijke. Dus het is wel wat meer van deze tijd aan het worden. Maar in het katholieke geloof heb ik ze volgens mij nog niet gezien. Volgens mij gaat het ook niet gebeuren. Misschien dat daarom die kerken ook steeds verder leeglopen. Misschien moet er eens een keer een frisse wind doorheen. Jeetje. Ik weet niet of dat ligt aan vrouwen. Ik heb me daar niet zo in verdiept, eerlijk gezegd. Nee. Wat doe je verder in het dagelijks leven? Ik ben dredskapper. Ah! Ja. En zelf geef je daarbij natuurlijk het goede voorbeeld. Ja. Op het moment wat minder, want we zijn druk met Freya. Maar binnenkort komt er iemand voor mijn haren. Ik heb er net een heel stuk van afgeknipt, want ze waren tot hier. Dat is even de puntjes bijwerken. Ja, moest even een pintje Ja. bijgeknipt worden. Ja. Ja. Hey, en krijgt Freya nou dadelijk ook van die dreadlockjes? Misschien wel. Nou ja, ze moet eerst maar eens haar groeien, want ik... Voorlopig zit het er nog niet in. Nee, waar ben je? Wil je niet op de camera? We zitten aan het wegkijken. Oh, ze gaat in de negeren Ja, daar lijkt het wel op. modus. Freya, duurt het te lang? Is niet jouw cup of tea volgens mij, hè? Katholieke geloof. Nee, of zo. schoenen te kijken. Schoenen? Ja, Die? ja. Passen jou niet? Nee, Nee, een beetje groot nog. pas je been wel in. Onderbeen. Ja, en je onderbeen. Ik vond het wel heel leuk, Marga. Om even de
in elk geval 2/3 van het gezin wat achter deze paarse deur woont. Ja, Ja, en het verhaal van Yggdrasil en Ja. Noorse mythologie en het beste uit geloven halen. Dat vind ik al een hele goeie. ja, ik denk dat dat het belangrijkste is. Voor ons allemaal. Ja. En niet zo tegen elkaar vechten, maar juist het beste bij elkaar omhoog halen. Dat is het meer. Ja, er zit veel tussen zwart en wit, hè? Ja, precies. Heel veel kleuren. Heel veel kleur. Dat is belangrijk, maar dat zie je hier ook wel. Dat Ja, is mooi. in huis nog veel erger. Maar... Nee, maar het fleurt de straat op. Doe je eigen ding en blijf dat doen. Dat ga ik zeker doen. Dat komt helemaal goed. En geniet van jullie prachtige dochter. Dat gaan we zeker doen.